Met mij gaat het wel goed. Ja? Ja hoor. Gaat schijntje. Ja, kun je een beetje genieten van het waar? Jawel, jawel. Ja? Want het waar is de Ik laatste ben jaren... elke dag buiten in het weer. Het maakt me niks uit. Ik kan niet de hele dag binnen zitten. Oh ja? Ik ben een buitenmens. Oké. Kijk, dan heb je weer aanspraak, wat gezelligheid. En waar zit hij op z'n allen? We zitten hier meestal op het bankje. Even praten, dan wordt het te druk. Dan is het weer gezellig. Oh, En je moet er wat. ja. Ik hou van gezelligheid. En als je dat niet opzoekt, dan zit je alleen. Moet er wat. Ja. En is dan een vaste groep mensen die dan op stritten zitten? Of, Ja, meestal hetzelfde. Ook wel duvenmelkers. duvenmelkers? Ja, die komen dan ook bij elkaar met 3 man. Oh. Die ken ik wel, die hadden vroeger altijd duven. Ah, zo ja. Dus daarom zeg ik altijd die duvenmelkers. Ja. En wat ben je zelfs dan van beroep? Ik werk niet meer, ik ben al in de AOW, jongen. Oh, oké. Maar wat hij al vroeger dingen dan? Wat voor werk? Op een wasseret, op een bakkerij. Ik had geen diploma's, dus. En vroeger had je zomaar werk. Tegenwoordig moet je overal diploma's voor hebben. Ja. Ik vind het gewoon flauwekul. Zelfs voor schoonmaken. Nou, dat was vroeger nooit zo. Ja. Je moest geen maatje, hè? Ah ja, ik was himmelier, hè? Ja. Ah ja, jongen. Ja. Ik heb een Hotel de Pauw gewerkt. Ik heb overal gewerkt. Ik had zomaar werk. En je dan in die auto? Of, Ja, hier in Leeuwarden gewoon. Oh. Anders moet je weer zo ver reizen en dat is ook niks. Nee. Snap ik. En nou gewoon een gezellig hier op zitten. Ah ja, moet er wat om handen hebben of niet? Nou, de meesten kennen me hier wel. In Leeuwarden overal wel trouwens hoor. Die vrouw op de scooter. Oh ja. Ach heren. Maar hoe kennen ze jou dan? Omdat je gewoon altijd je bent. Oh jongen. Nou nee, ook gewoon kinderen ben allemaal wel. Ik heb vroeger op het station gewoond. Oké. Ik woon al Kammergeburen. Maar ik ben overal wel bekend. Maar waar van dan? Gewoon van de vrouw op de scooter? Gewoon Of, nee, maar gewoon op straat. Aanspraak. Overal. Als ik op Kampioenplein ben, maak ik niks uit. Ze ken je overal, Jan? Ja. je praat met iedereen? Ja, ik wel. Mens is mens. Ik ben een mensenmens. Leuk toch? Ik hou van gezelligheid. Ja. En als je hier dan zou binnen, waar ga je met dan hoor? Ah, van alles en nog wat. Ach, verschillend. Dan heb ik wel eens lol, even lachen of niet? Even gekjaren. Maak ik ook graag. Ja. Of even plagen. Leuk toch? En wat voor plagerijtjes ben dat dan? Nou, gewoon waar je wat opruimen, weet je wel. Kijk als ze reageren, als ze happen. Dat vind ik wel leuk. Nee. Dat mogen ze bij mij ook wel doen hoor. Ik ken er wel tegen. Leuk. Hij had ook nog les van corona of zo? Dat Nee, je in de nooit. straat op mochten? Of, Nee, ik ben gewoon op de straat geweest hoor. ja. Ik bedoel, ik krijg ook wat meer weerstand. Hoe meer dat je nu zit, hoe weiniger weerstand je hebt. En ik ben altijd, van vroeger af aan als kind, altijd buiten in weer en wind geweest. Want ik kom van het woonwagenkamp. We reisden vroeger met paard en wagen. Ja. Gingen we naar Roden toe, naar Norg, naar Sint-Laren, De paarden Kampkes. waren? Ja, met een woonwagen, ja. Zo ging dat vroeger. Met je ouders? Nee, toen hij nog geen auto's in die tijd. Wel zijn had met trekken die jongens weggebracht had. Toen hij nog niet zo verkeer. Zie, ik ben niet van 1985 natuurlijk. Maar kijk, ik heb het meegemaakt. Dat was een leuke tijd. En is die auto prudde veroordeeld door de heren heen? Wat? Is die auto prudde veroordeeld door de heren Ja, heen? ja. Heel groot worden, al die dorpen erbij. Toch heel anders. Maar ik vind het wel gezellig hoor. Kijk, toen het zo klein was, dan had je niet zoveel.
En nou één keer meer kanten uit. Ga ik wel eens naar het aanlopen, even koffie drinken. Kennen ze me ook allemaal. Ik kom wel bij Externor, ga ik koffie drinken. Vind ik het gewoon gezellig. Ja. Even lekker buurt, even bijpraten. En ze vinden ook altijd wel leuk dat ik kom. Ja, hoor? Ja, het leven in de brouwerij. Dan zitten ze maar wat, je moet er wat van maken, hup. Niet altijd over die troep praten, gewoon hup, leuk, gezellig, vind ik veel leuker. Ja. Maar, Altijd over die ellende. maar je bent dus ook wel positief. Maar hoe Ja, blijf ik ben je heel positief. hoe blijf je dan zo positief? En zo ben ik altijd. En toch heb ik ook wel heel wat metmaakt. Maar heb je dan een recept? Maar ik denk, nee, dat denk ik gewoon. Het is niet anders, ik moet verder. Zo denk ik dan. Want ik wil een ander ook niet belasten. Want die heeft er ook niks mee te maken. En ik praat ook niet altijd over mijn privé, dat doe ik niet. Daar hou ik gewoon niet van. Als je een hele hoop mensen vertellen alles over hunzelf, over dingen, dan je hebt privé dingen. Daar loop je niet mee te kopen, wel. Nee, maar is het dan zo dat je thuis googelen en dan boeten de vrolijke nood binnen? Nee, ik huil thuis nooit, nee. Nee. Soms ga je het ook wel nodig toch als mens dat je weer serieus maakt. Ja, maar ik heb wel zoveel meegemaakt op een gegeven moment. Nee. Maar ik ben toch altijd positief gebleven, mijn hele leven lang. Een ander die had al lang, zei het me bekijkt maar nee, zo ben ik niet. Ik ben gewoon sterk en dat is hem. En dat houdt me ook op het been, want kijk, we hadden 7 kinderen. En toen zei je altijd, maar jij bent de sterkste, ze hangen allemaal op jou. Als er wat was, problemen, altijd jullie. Ik ben ermee gekapt, want wat heb ik aan die flauwekul alleen? Als je zelf wat hebt, dan zie je geen één. Snap je? Ja. Zie je er leer van. Zelfstandig, heel goed. Vroeger ook, emancipatie zeggen ze dan. Nou, dat ken ik wel. Ik ging zo een eigen band plakken, alles deed ik zelf. Dus je zei van het leidt in de zelfstandigheid, je moet er wel zelfstandig worden. Ja, juist. En kijk wat je doet en niet zomaar iedereen meenemen naar je huis. Ik neem nooit iemand mee. Oké. Nooit. Dus is wel een soort van Maar heilig. weet je, kijk, nou dat niet. Maar je hebt ook mensen die er komen, die verslaafd zijn. Ik eet niet een beetje metnemen in huis. Want je weet wel hoe dat gaat dan, hè? Die mensen moeten elke dag scoren. Oh, zo, ja. Snap je? Ja, ja. En ik zeg, we praten met die mensen, hou zeg ik, maar verder, nee. Dat doe ik niet. Verstandig. Ik krijg alleen maar op problemen, want er zijn genoeg mensen nemen die troep met waar ze een huis wegzetten. Ik wil dat niet. Ik wil geen een bij me, hoi. Dat ken ik ook wel. Hier genoeg langs jullie. Hoor je dan weer? Ah, leuk altijd. Ja. Ik hou gewoon van vrolijkheid en gezelligheid. Ik ben blij dat ik zo in elkaar zit. Als iedereen zo was, dan was de wereld heel anders. Zeker weten. Dat is heel meer lager denk ik. Maar ik ben wel iemand die zegt waar het op staat. Oké. Ik ben eerlijk. Ik hou niet van eerlijk wezen. Maar ik heb gauw genoeg door met mensen hoe ze zijn. Hoe ze in elkaar steken. Oké. Want ik ben overal wel geweest. Ik bedoel, dan leer ik wel mensen kennen. Dan ga je naar die school, dan ging je naar die school. Dat was normaal voor mij. Oh. Die kon je heel makkelijk aanpassen en dat ken ik nog steeds. Oh. Makkelijk is dat hoor. Maar komt dat je dat ook bent bent. Dat je vroeger reisde. Ja, zo, ja, ja. Als kind zijn, dan weet je dan niet beter. Komt er een verschillende meesters in vanzelf, hè? Ja, maar op een gegeven moment ben je daaraan. Denk je dan, ja, dat is normaal. Ja. Zo gaat dat toch? Hm. En dan weer naar die school, dan weer naar die school. Maar ik had er nooit problemen met. Leuk hoor. Maar komt het dan omdat je denkt dat je zelf zou binnen of ben je gewoon zo groeid inderdaad? Nou, ik ben altijd, vroeger zei ze altijd. Ik lachte vroeger altijd, zei ze lachende liefde altijd. Altijd vrolijk ook. Maar ook door de jaren heen als kind zijn, hè.
Maar ja, het is ook net hoe je in elkaar steken. Kijk, Mhm. ik kan wel moeilijk doen, maar ik ben makkelijk iemand. Ik kan niet zo voor dat moeilijke gedoe. Nee. En niet zeuren, want daar hou ik ook niet van. Nee. En als ze wat hebben, ik ben altijd luisterend door. Praat ik met ze. Ik probeer ze wel eens te helpen, maar ja, af en toe helpt het niks. Want dan gaat hier erin en daar eruit. Ja, wat moet je dan? Daar kan ik ook niks aan doen. Zo gaat het in het leven. Nee. Zie, de ene is wat verstandiger dan de andere. Maar je hebt ook mensen met handicap natuurlijk. Dat is toch weer heel anders Ja. dan normaal iemand. Ja toch? Ja. Zie je, mens is mens voor mij. Ik zou ze nooit... Ik praat net goed met zulke mensen, maakt mij niks uit. En ik vind ze ook wel leuk. Ja, die mensen, ik bedoel, die ben er ook om wat aandacht te geven, toch? Dus. Nou, prima, bedankt. Nou, dankjewel, jongen. Ja. Ja, wie betekent nou de mededienst? Nou, nee, waarom? Dat hoeft niet te dienen, maar het is ook wel eens leuk dat je wat van de andere kant hoort, of niet? Ja. Hé, hoi hoi! Kijk, daar kom ik altijd bij mij zitten dan. Oh, En die kennen me ook allemaal, dat zie ik wel even, hè? doe je klant heen. Ja, ik kom er altijd met kleren, want dat slaag ik altijd. Ja. Nou, prima. Dankjewel. Nou, bedankt, jongen. Veel succes. Ja, ik kan ook wel Leeuwarders, hè, dat wist je, hè? Hè? Ik ken wel Leeuwarders, maar ja, als die mensen dat niet verstaan, ik denk... Ja. Net zei ik even schaften. Wat zegt u? Ik zei, oh nee, even pauze. Ja, wat is dat? Fries, ik sta heel Leeuwarders. Even schaften. Dat zei we vroeger. Ja, jij hebt zulke woorden van vroeger, heb je oude woorden. Ja, ja. Die jeugd weet dat niet meer wat dat is. Leuk, hè? Ja. Ja, ik ben er een hoor, hé. Ik hou er wel van leuke dingen. Ja, ik ben gewoon vrolijk altijd. Maar ik ben wel iemand die zegt waar het op staat. Ik ben eerlijk. Oh, moest kikken, heel... Was nog niet eens. Nee. Leuk, nou best.